Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor politiek en ondernemen. Zowel beide, denk ik. Goed, daarom zijn aangeschoven twee lieftallige dames. En hier aan mijn zijde zit... Aniek Uitenwellige, Ja? uit Grudde. Ja? En ik heb een dochter, Celine, van 5. Ja? En ik heb een bedrijf, Bontenu Bedrijfskleding in Sluis. Oké, daar gaan we het straks over hebben. Want jij bent genomineerd door diegene die aan jouw zijde zit. Vertel. Zeker. Mijn naam is Patricia Demliano, meisjesnaam van de hemel. We wonen in Oostburg. En ik heb samen met mijn man familiebedrijf, hotel en restaurant Tea Room de Eenhoorn. En ik heb Aniek genomineerd, omdat ik Aniek ontdekt heb voor de politiek. Maar dat is al heel lang geleden. Heel lang geleden. Ja. En waar ben je geboren? In Oostburg in het ziekenhuis. Maar ik kom oorspronkelijk van Sint-Kruis. Ja, en waar heb je gestudeerd en wat heb je gedaan zo in het kort? De laatste opleiding die ik gedaan heb was commerciële economie aan de HZ in Vlissingen. En vrij snel daarna ben ik bij Delta gaan werken. En daar heb ik bijna 9 jaar gewerkt totdat ik het bedrijf overnam. En hoe lang is dat geleden? Dat is in april 4 jaar geleden. Dus je bent al lekker 4 jaar bezig met het bedrijf Bontenu. Ja, ik heb het eerst nog een beetje gecombineerd Ja. met mijn baan bij Delta. Daar ben ik dan minder uren gaan doen en dan het bedrijf langzaam opgezet. In combinatie nog met de politiek. Maar dat bleek eigenlijk, in combinatie ook met een kind, bleek dat een beetje onhaalbaar. Gaan we het zo over Ja. hebben? Ja. Patricia, vertel, wat heb jij gestudeerd en gedaan zo, voordat je de politiek inging? Ja, ik was 16 toen ik begon te werken bij de gemeente Zesvegent. En daar heb ik bestuursambtenaar gedaan. Ik ben toen ook in aanraking gekomen met de politiek, lid geworden van het CDJA. Want dat is toch Oh ja, CDJA was dat toen CDA ook, is hè? toch de partij waar ik bij hoor en Oké. waar ik me het beste bij thuis voel nog altijd. Ja, En daarna heb ik uiteindelijk personeelsmanagement gedaan, wel wat op latere leeftijd. Ik heb bij het bedrijfsleven gewerkt, ik heb bij de overheid gewerkt. En ik ben dan 11 jaar statenlid geweest van Provinciale Staten, waarvan 6 jaar fractievoorzitter. En ik ben heel blij dat ik dat altijd heb kunnen doen, want dat is echt mijn passie. En door omstandigheden hebben wij 3 jaar geleden het familiebedrijf overgenomen in Oostburg. En de combinatie die Aniek aangeeft, ik had dan wel geen kleine dochter, maar ook wel een moeder die dementerend is, nog steeds. En alles bij elkaar genomen, steeds naar Middelburg. En als je in de politiek zit, moet je het wel allemaal heel goed doen. Het kost heel veel tijd. ja. En die combinatie met de eigen zaak, dat was uiteindelijk niet meer te doen. Nou, duidelijk hè? Ja. Ja. En hoe ben jij de politiek ingerold? Ja, dat doe ik Patricia. Ja, maar hoe lang is dat geleden ongeveer dan? 7 of 8 jaar geleden, Ja, zeker. denk ik, zoiets. Ja, dat was zo'n dag van de provincie om jongeren wat meer te betrekken bij het beleid van de provincie. En daar was ik naartoe gegaan met een vriendin. En diezelfde vriendin met wie ik nu het bedrijf heb, dus het kruist elkaar altijd wel een beetje. Ja. En toen kwamen we Patricia tegen en raakten we in gesprek. En de volgende dag had ik een kaartje in de bus of ik een keertje naar de fractie wilde komen. En dat heb ik gedaan. Je voelde je gelijk thuis natuurlijk. Ik moest er wel een beetje over nadenken. Allicht, ja. Het is een heel andere wereld. Het is echt een wereld die je niet kent. Als je Nee. niet in de politiek zit en je maakt daar kennis mee, dan heel veel dingen daar heb je gewoon geen idee van. Ook qua tijd, wat iedereen erin steekt en ook maar woorden die gebruikt worden. Termen, dat soort dingen. Dus daar moest ik wel eens goed over nadenken. Zeg, en de politiek volg je die nog? Nee, eigenlijk niet meer. Nee. Als je dan helemaal eruit bent, waarschijnlijk Ik in ben jouw echt geval. gewoon van de een op de andere dag heb ik de krant opgezet. Toen ik stopte ben ik echt met alles, heb ik alles doorgeknipt. Ik dacht, dan hoef ik er ook even niks over te horen, want dan blijft het toch kriebelen. En ik dacht, dan is het eventjes maar gewoon cold turkey gewoon ermee stoppen. Nou, ik denk dat het heel verstandig is. Om dan op een gegeven moment te zeggen, tot hier Het en was niet verder. focus op bedrijf. Ja, kom straks even op terug. Ja. En Patricia, jouw volgen van... Ik heb niet gezegd. Nee, maar dan kun je ook samen uitgenodigd. Ja, ik heb er nog altijd, En wat doe je nou nog voor het CDA dan? Ik zit nog in het bestuur van CDA Sluis. CDA Sluis. Ja, dus niet meer, net als bij de raad en zo nemen. En provinciaal volg ik ook nog wel het beleid, maar dan een beetje op afstand
Ze zitten nog in zo'n gezamenlijke app, zeg maar. Dus je kunt, als je wilt, ook nog wel... je kan altijd je mening geven. En dat vind ik wel heel belangrijk. Ja. Dat de burger dicht bij de politiek staat. Dus ik ben nou die burger, maar toch nog wel betrokken. Ja, en als ik dan naar Middelburg kom, dan denk ik, ja, dat vind ik gewoon... Ik heb het gezien, heel het proces. Heel leuk altijd. Ja, dat was met de nieuwjaarsreceptie in de abdij. Ja, klopt. Nou, iedereen die vloog natuurlijk op Patricia, lang niet meer gezien natuurlijk. Ja, maar goed, inderdaad, ze zeggen, de politiek maak je geen vriend, maar ik heb toch wel heel veel leuke mensen ontmoet, ook wel vervelende dingen, maar ik heb toch ook best nog wel wat vrienden ervan overgehouden. Ja, maar dat geloof ik. En sowieso, het is gewoon goed dat je contacten behoudt en... ik vind het altijd toch bijna een beetje zo thuiskomen dat ik daar naartoe ga. Ja joh? Ja. Ja, maar je hebt het ook lang gedaan ook natuurlijk. Ja, ik heb het met heel veel plezier gedaan. Ja. Maar nu is het ook prima. Ik doe het nou ook heel veel met plezier. Ja, maar dat weet ik. Ik ben blij dat ik het mogen doen heb. En dat ik nog altijd wel de goede contacten heb. Ook in Den Haag, met Kamerleden en zo nog. Ik heb natuurlijk ook op de lijst gestaan voor de Tweede Kamer. Ja. En dat is ook wel een keertje handig en leuk. Maar jij bent toen ook met voorkeurstemmen in de Provinciale Staten gekozen? Ja. En hoeveel stemmen had je toen? Ik stond wel op een verkiesbare plek, maar ik had wel heel veel. Ik had wel mijn eigen zetel, zeg maar. Zo? Ja. En dan en toen ben ik op de lijsttrekker geworden. En van CDA, maar heel snel CDA provincie? Ja, provinciaal. Oh, dat heb je ook nog gedaan. En toen kleurde Zeeuws-Vlaanderen groen. En dat vond ik helemaal super. Ik was ook echt een campagnemens. Oh ja, je straalt helemaal uit op, ja, geweldig. Ja. En je bedrijf, hè, Bontenu, kun je er iets van vertellen? Ik heb dat 4 jaar geleden overgenomen. Ja. En we hebben dat verder uitgebouwd, dus we hebben er een webshop aangehangen. Dus nu 60% van onze omzet komt via online en 40% uit de buurt. Dus in de buurt doen we eigenlijk de restaurants, zorginstellingen, retailbedrijven, maar ook verenigingen zoals muziekverenigingen, carnavalsverenigingen. Eigenlijk heel divers. En heb je voor RTV Geldermond ook wel eens gedaan? Ja, daar hebben we ook de truien voor gedaan, dat klopt. Ja. Zeg, en ik hoor ook iets van de Johan Cruijff Arena. Ja, we hebben voor de Johan Cruijff Arena, voor de catering, hebben we de kleding gedaan. Maar ook voor Heel Holland Bakt leveren we de schorten. Voor Blokker België hebben we de blouses geleverd. Dus eigenlijk toch ook wel hele grote klanten die dan via Google ons in Sluizen ook weten te vinden. Maar wat doe jij dan beter of anders als anderen? Ik denk dat de vorige eigenaren hadden al heel vroeg een website. Al sinds 1997 denk ik. Toen al? En in ieder geval een pagina of iets van die beginfase. En die is gewoon heel goed vindbaar daardoor via Google. En we hebben dat verder uitgebouwd. Dus ik denk dat dat een beetje de reden is waarom we goed vindbaar zijn. En ook wel omdat we ons hebben gespecialiseerd in schorten en sloven. En dat heeft eigenlijk bijna niemand. Dus als je zoekt op schorthoreca of sloofhoreca, dan kom je vrij snel wel bij ons terecht. En dan begint het, ze zoeken eerst een schort. En dan willen ze er toch ook nog een blouse of een trui of een shirtje bij. Zo gaat het dan. Ja. Patricia, wij hebben hier een aantal artikelen uitgestald. Wat zou jij nou kiezen? Dat je zegt van, dat kan ik bij de Heenloren ook wel eens gebruiken. De bediening bij ons die loopt ook in blouses van Aniek. Ja. En dan zijn het net andere blouses dan de standaard. Waar je kon gewoon zoeken, wil je een ander knoopje, wil je... Ja, dus dan heb je net gewoon iets wat een ander niet heeft. Ja. En van die attributen die je alleen dat broodmandje vind ik ook wel heel leuk. Schattig, hè? Heel lief. Ik zie wel helemaal staan bij ons hebben wij dan geen schort. En sowieso in de keuken natuurlijk personeel. Goed, je hebt waarschijnlijk geen toekomstplannen meer voor de politiek? Nee, eigenlijk niet. Nee, ik ben echt toen met alles gestopt. Ik richt het echt nu op het bedrijf. En voorlopig vind ik het wel even goed. Het is echt, ik was geen ene avond thuis toen ik in de raad zat en fractievoorzitter. Krijg je er alles van? Commissies. Dus ik vind het eigenlijk wel even lekker rustig. Ja, goed. Patricia, voor jou, als je de kans nog eens een keer krijgt, dan denk dat je nog eens een keer de politiek instapt? Nou, dat weet ik niet. Dat weet je niet. Nee, dan zou het wel heel gek moeten lopen. We zijn nu 3 jaar, Valentijn hebben we 3 jaar geleden de zaak overgenomen. Oh. En nou zijn we wel al niet meer heel jong, maar we moeten toch nog heel lang, of toch een hele poos.
En een combinatie met een politieke baan, dat gaat niet worden. Nee. Dus dan zouden er wel hele onverhoopte dingen moeten gebeuren. Ik snap het, ja. Maar goed, ik blijf het wel volgen. En we gaan ons best blijven doen in de eenhoorn. Hè? Ja, Want nou, dat draait nu om. ja, daarom. Hè. Is er nog iets aan toe te voegen dat je zegt van nou, nog wat, een oproep misschien voor mensen die jong de politiek ingaan? Ja, tuurlijk. Die zijn altijd van harte welkom. Dat is gewoon nodig. Want elke politieke partij die heeft wel gebrek aan nieuwe leden. En jong talent. Maar ook mensen die dan ook nog wel blijven. Als sommigen denken, nou dat doe ik wel even. Maar ja, en dan moet je het ook wel goed doen. En luisteren naar de mensen. Of ja, voor zover dat dan natuurlijk altijd kan. Maar het zou mooi zijn dat dat goed vertegenwoordigd blijft. Hè. En een andere oproep is natuurlijk dat iedereen welkom bij de eenhoorn is. Om te slapen en om lekker te eten. Ja. En ook voor een kopje koffie. Ja, gezellig. Want we hebben ook een theeroom en een lekker overdekt terras. Dus, nou, ik ben verschillende keren al binnen geweest. Het is gewoon geweldig, hè? Hartelijke ontvangst. En hoe kunnen ze jullie vinden, nog even kort? Ja, op www.bontenu.nl. Ik vind het zo mooi naam. En anders in Sluis, op het industrieterrein aan de Sint-Anna-straat gelegen. Nou, helemaal goed. Zullen we het dan maar laten, dames? Dat is goed. Oké, dan ga ik even de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, weer een aangename aflevering van Scheldemondig. Over politiek, terug naar ondernemen. En we zullen wel zien wat de toekomst brengt. Dames, mag ik jullie hartelijk danken voor jullie komst en jullie tijd. Graag gedaan. Het was echt heel aangenaam om even de informatie uit te wisselen.